Het is weer vrijdagavond, kwart over negen. Uw televisie verandert in een radio en uw radio verandert in een televisie. Het is tijd voor de Dik voor Mekaar Show. Daar is hij weer. Nou, is dat lang geleden, mensen. We zijn er weer met een nieuwe aflevering van de Dik voor Mekaar Show. Oftewel de Dijk voor iets anders show, zoals de Fransen zeggen. Nou, we gaan er weer stevig tegenaan. We zitten weer nokkie, bommetje. En wat hebben we voor een grote boodschappentas op de gang staan. We gaan gauw beginnen. Bijzondere uitzending voor het eerst op de televisie. Die waren te groot. En we hebben daar Je hebt een zak over je hoofd. Ja. Waarom zit je met een zak over je hoofd te groot? In verband met privacy. Privacy? Ja, privacy. Hoezo privacy? Wat is dat nou weer? Wat slaat er nou? Wat nou privacy? Nou, ik was 30 jaar beroemd op de radio. Beroemd? Maar dan kon ik dus gewoon nog met de trein en ik kon gewoon naar de supermarkt. Ja. Dus dan, nou, met de televisie. Nee, maar ja, dat is inherent aan televisie. Dat weet je van tevoren. Beginnen er ook niet. Ik heb het je van tevoren gezegd. Daarom denk ik, ja, op straat word je herkend. Natuurlijk word je herkend. Maar dat is op deze manier heeft die zak ook genut. Als je nu op straat loopt, roept iedereen ook. Hey. Kijk, dan loopt die zak van de televisie. Dus ik kan hem net zo goed afzetten. Ja, nou, daar zijn de meningen over verdeeld te groot. Ik weet niet of dat nou Dat is wel leuk. Daar heb ik een tuintje voor. Nou, er hoeft geen tuintje. Dan onthul ik mezelf. Wacht nou even met dat tuintje. Ik wil even voor de mensen thuis misschien. Ja. We gaan de groot onthullen. Ja. Dus misschien beter als u thuis even de kinderen even bij de buren brengt en even de hond even de tuin in doet. Nou, kom op dan maar. Oké, dan komt hij. Hallo fans, hier is meneer De Groot. Nou ja, gauw vergeten maar, we gaan lekker gauw beginnen met het programma. Hoor ik nou weer aan de deur? Er wordt geklopt. Ja, wie is er nou weer aan de deur? Geklopt, ja, dat hoor ik ook dat er aan de deur geklopt. Ja, goedemorgen! Goedemorgen allemaal! Met een dom! Goedemorgen. Lachelijk, wat is er nou? Waarom komt Beb en Toos hier? Die hebben we toch helemaal niet besteld? Nou, ik dacht, we hebben een omroepster nodig. Omroepster nodig? Ja, daar ben ik voor gekomen. Ze hebben haar gevraagd. Dus een beetje aan mijn haar laten ik doen. Ik train haar. Ja, train haar. Toos heeft ook een beetje de haar laten doen. Nou, er is helemaal niet gevraagd om een omroepster te laten. Hoezo? Jij bent toch zelf Beb? Hè? Jij bent toch zelf Beb? Ja, ik ben Beb. Ja? Ja. Ja. Ja, mensen, maar even stel. Hij doet jou toch nog? Mensen, kom op nou even. Ja, natuurlijk worden we nagedaan. Wij zitten er en we doen hun na. Dat is toch duidelijk? Oh, ja. Radio op televisie. Oh, dus ik ben ook Toos. Nee, jij bent Toos, maar ik ben... Ja, en De Groot. Maar, en doe ik De Groot en De Groot, ja. Maar je bent ook De Groot. Hé, hoe is dat toch zo mogelijk? Dat is toch niet zo moeilijk wat ik zeg? Ik ben voor elkaar, jij bent De Groot. Ja. En je bent Toos en ik ben Beb. Maar en straks is alles goed gegaan, dan heb je hem al. Hij wordt geklopt, dat zal hem zijn. Ja, kom nou maar binnen! Hey. Goedemorgen, mensen! Over Joop. Ook een beetje aan de laat. Ja, ik ben een beetje laat, mensen. Dat komt zo. Er zat er eentje dwars. Hoppa! Bij Joop, zo kom je toch niet in het televisieprogramma binnen. Zit er eentje dwars, mensen. Waar is dat nou voor nodig iedere keer? Ik begrijp, als er eentje dwars zit, zit er eentje dwars. Ja, dat weet ik nou wel. Kom op, mensen, we gaan gauw beginnen. Ik ken een raadsel. Hé, De Groot, daar is toch geen belangstelling voor? Oh, wat leuk, meneer De Groot kent een raadsel. Nou, ik ben er wel nieuwsgierig naar. De mensen hebben toch thuis geen nieuwe flatscreen gekocht om een raadsel van jou te komen laten? Dat is een heel leuk raadsel. Nou, even snel dan, we hebben er eigenlijk geen tijd voor. Nou, wat is dat raadsel dan? Ja. Het is wit en bruin. Of bruin. Ja, wit of bruin. Het is in de wei of in de stal. In de stal. En het kan van voren evenveel zien als van achter. Oké, nou, wat is het? Een blind paard. Is goed, hè? Ja, we gaan gauw verder, mensen. We hebben nog een heleboel te doen. Ja, hij is heel leuk. We gaan gauw verder, mensen. Want we zitten nokkie. En het leek me nou zo leuk, want we hebben namelijk een hele, hele belangrijke gast in dit programma. Ja, ja. Wil ik zeggen. Ik heb een nieuwe rubriek verzonnen. Nieuwe rubriek? Ja. Maar ik zit met een gast. Wat nou een rubriek? Wat is er voor rubriek? Komt er eerst een rubriek? Ja, er komt eerst een rubriek. Oh, er komt eerst een rubriek. Ik hoor net dat er eerst... Wat komt er dan voor rubriek? Wat een rommelig programma is dat nou alweer? We zijn nog geen 5 minuten bezig en het hele zootje gaat er
alweer tot elkaar. Nou, ik vind het wel meevallen. Zal ik even die vragen en problemenrubriek van mij doen, mensen? Nou, laat me dan wachten even. Nee, hou nou met dat zoetje van die vragen en problemenrubriek. Oh, over Joop, u bent pas aan het eind van de uitzending. Ik heb iets. Waarom word ik dan zo vroeg van huis gehaald, mensen? Ja, want wij zijn er ook eigenlijk. Ja, maar jullie konden met elkaar meerijden. Dat was nou eenmaal zo. Op die manier. Nou, kom op, wat is er voor rubriek? Twan de Stuntman. Hè? Twan de Stuntman. Wat is er met Twan? Die ken ik niet. Dat is een nieuwe rubriek. Oh, die komt nu! Wat is dat dan voor een man? Wat ben ik interessant vanuit Stuntman? Ja, die gaat hele gevaarlijke stunts. Ach, wat interessant. Oh, dan wil ik wel even zien hoe dat in elkaar zit. Nou, hoe gaat dat in elkaar? Nou, die Twan de Stuntman. Het is nog niet het enige. Nee. Ik heb ook de beste televisiepresentator ooit, heb ik. Nou, dat kan er maar één zijn. Martijn van Nieuwkerk presenteert hier het. De beste presenteert. Nee, beter. Beter dan Martijn. Ja. Oh, hoe heet die? Paul Witteman natuurlijk. Geen sprake van. Oh, dat vind ik, hoe heet hij? Frits Lissing. Frits Lissing? Het is Frits Sissing. Oh, nou ja. Komt dit in de buurt. Oh, is het ook niet. Wacht, Mart Smeets. Ja, Mart Smeets. We hebben gelijk. Mart Smeets zal het zijn. Nou, ietsje hoger dan Mart Smeets. Hoger dan Mart Smeets? Ietsje. Onze lieve heer. Oh, mijn Joop. Het is wie, nou wie is het dan? Frits Bom. Hè? Frits Bom. Oh, die ken ik wel. Die is toch van vakantiebal. Gezellig, hè? Ja, maar mensen, wacht nou eens even. Frits Bob, krijgen we nou Frits Bob op de televisie? Ja, is die weer terug op de televisie? Ja, die is weer terug op de televisie. Die presenteert de Stuntman. Ja, ik ga hem even het tune. Ja, dat zal mij even. Ja, ik start. Ik ben een woord van de Stuntman. Ik ben een woord van de Stuntman. Dames en heren, welkom. Mijn naam is Frits Bom en ik wil u vertellen, in het begin, het is een grote eer om opnieuw in de onmiddellijke aanwezigheid te kunnen zijn van Twan de Stuntman. We hadden hier afgesproken bij de Watertoren in Maarsbergen. Frits. En elk moment kan hij hier Frits. Arriveren. Frits, kom boven, ik ben hier. Oh, je bent boven. Kom onmiddellijk boven. Moet ik daarheen komen nu? Kom hier naartoe, Frits. Kom. Ik versta je niet goed. Nee, bij de deur. Daar naartoe kom komen. Boven. Een ogenblikje, ik ga even naar Twan toe. Schitterend uitzicht hier. Het is nou al rommelig. Prachtig. Hoi, hey. Hoor. Ja, ik zie hem gaan, ja. Kom naar boven. Hier maar snel. Het is een geweldig uitzicht hier. Prachtig. Hey, hoor. Dat loopt ook mooi, hè? Ja, ik zie hem lopen, de groot. Nou, en nu? Ja. Nou, hij moet even naar boven. Wat is dit nu? Wat is er nou? Waar zit ik nou naar boven, te luisteren? Wat hoor ik nou? Hij loopt de trap op. Ja, de lift is kapot. Ja, de grote. Dan gaat er niet kijken hoe Frits Bom de tocht onderneemt naar boven in de toren. Niet? Ja, daar gaan we niet op wachten. Dan gaan we even wat anders doen. Dan doen we even een andere rubriek. Vond wel leuk. Ja, ik moet zo van interessant. Ik had hem nog nooit horen lopen. Oh. Ja, dan maakt hem even niet uit. Dan doen we even wat anders. Dan kunnen we even die vragen en problemen rubriek van mij. Nee, laten we dat nou niet doen. Doe nou zo met... Wacht nou even met dat joentje. Steekt dat joentje ertussen door. Als ik aan het joentje wil horen, dan vragen we wel op het joentje. Ik heb wel iets leuks. Wanneer ben ik dan aan de beurt, mensen? Straks pas, aan het einde. Zeg er een. Nou, wat heb jij nou weer? Ik heb iets leuks heb ik bedacht. Iets leuks? Ja, ik heb iets leuks bedacht. Oh, wat leuk, wat interessant. Dan ga ik even luisteren, ja. Wat heb je voor leuks? Dat heet, zijn nieuwe rubriek, die heet... On the Road met meneer de Groot. Dat is Engels. On the road met de Groot. On the road met meneer de Groot. Ik ben dus met de videocamera het land ingegaan. Ach, wat spannend. Op zoek naar bijzondere mensen. Oh, wat interessant. Oh, jij hebt hier ook gevonden. Zal maar zeggen, wat leuk. Ik heb een hele bijzondere man heb ik gevonden. Ja, natuurlijk. Nou, dan gaan we naar gauw naar kijken. Natuurlijk, hè. Eens even kijken. Ik ga nu beginnen. Ja, wat spannend. On the road met de Groot, dames en heren. Gaan we wel nog zien? Ja, mooi. Ja. Ben ik in beeld? Ja, u bent in beeld. Ja, goedemiddag. Mijn naam is Piet Godijn. En ik heb een hele interessante uitvinding deze keer. Ja. Misschien even heel leuk voor te kijken ook. Dan gaat je hebt allemaal wel eens dat je de plantjes, dat ze niet snel genoeg willen groeien thuis. Ja. Nou heb ik een speciaal snelgroeimiddel heb ik uitgevonden. Dat is dit spul. Ja. Dat is een supersnel groeimiddel. Ja. En dan zal ik u even laten zien hoe snel dat werkt. Ja. Ik heb hier een gewone potje aarde. Niks bijzonders, gewone potje aarde. Nou zet ik daar even in. Een wc-rolletje. Die hebben we allemaal wel op de wc, nietwaar? Ja. Gewoon zo in de aarde zetten. Ja. En dan ga je het wc-rolletje even vullen met deze speciale kunstmes. Nee.
Nee, ik doe er 3, misschien doe ik er 4 in. Misschien 5. Nou, pak je, dat is heel belangrijk ook, want dat is even voor de demonstratie. Een cadeau. Ondoom. Een cadeau, ja, een cadeau. En die moet je even uithollen. Dus ja. Altijd met uithollen, dat weet je wel, je moet een tuutje omhoog. Tuutje altijd boven. Ik ben er zelf niet zo handig in, mijn vrouw doet het altijd voor me. Oh, ja. Je rolt hem even uit zo. Ja. Even wat. Ja. Ja, en dan plaats je het condoompje over het wc-rolletje. Ziet u het gebeuren? Ja, ik zie het. Oh, dat is wel ziet u het gebeuren? Ja, ja. Heel ja. Precies werk even, ziet u ja, wel? Ja. En dan doe je even een schepje aarde eromheen. Ja. Zodat het wc-rolletje goed vaststaat. Ja. Zo, even aandrukken. Ja. En nou doe ik er water op. Ja. Gewoon eenvoudig leidingwater, niks bijzonders. Gewoon kraanwater. Gewoon kraanwater kun je ook zeggen, leidingwater. En dan gaat u zo meteen drinken. Kijk even wat er gebeurt. Kijk even, ziet u het gebeuren? Ik zie het gebeuren, ja. Ziet u hem gaan? Ik zie het gebeuren. Lieve hoog, hey, lieve hoog. Hij gaat nog hoger, hoor. Hey, lieve hoog. Ja, hoog, hey, lieve hoog. Nou, dat staat toch gezellig in de vensterbank daar. Ik zou zeggen, dit is een tip voor deze week. Doe er wat mee. Mijn naam is Piet Moulin. Ja. Laat die veen zijn. Oké. Dan zie je er gezellig uit. Ja, dat is heel erg. Ik ga even de camera op. Piet Konijn, laat die laten. Nou, ik vond het wel interessant. Ja, heel leuk, hè? Ja, ik heb er nog nooit voor gezongen. Ik wist niet dat je er tegen moest zingen. Nee. Maar oh, maar dat is echt leuk. Staat leuk in de vensterbank, hè? In allerlei kleuren. Ja, en veen. Vingertjes heb je ook. Ja, dat vind ik leuk. Nou, mensen, nou klaar. Over de gedoe. Dan gaan we verder met het volgende onderwerp. Want hoe ver is die bom? Is die al boven? Is die, hoe ver zijn we? Even, die... even horen hoor, wacht even hoor. Jongen, is hij nou nog niet boven? Nou, zo te horen is hij zwaar onderweg. Nou, ja. dan gaan we verder met het volgende onderwerp vast. Ja. Dan gaan we, wat hebben we nog een onderwerp? Dus, ja. Oh ja, dat is even leuk om even te doen. We gaan namelijk cultureel. Cultureel? Cultureel? Ja, dat was altijd vroeger. Had je op de donderdagavond had je op televisie altijd, de toneelavond. Ja. En daar zat je altijd op te wachten. Nu dacht ik, nou, dat ik voor elkaar zo moet dan die traditie weer terugbrengen. Ook wij brengen weer het toneel terug op televisie, begrijp je wel? He, dus we gaan weer cultuur, het woord zegt het al, hè? Oh, en dat gaat dan in het Dik voor elkaar teletheater. Nou, daar gaan we even kijken, hoor. Dik voor elkaar teletheater. Simone Kleinsma. Hallo? Hallo, met mij. Ah. Wat ben je aan het doen? Nou, ik heb net mijn jas even opgehangen. Ik had een man en ik deed hem uit. Ik denk, waar had ik hem? Heb ik hem op de kapstok gehangen. De jas die ik aan had, die heb ik nu uit. Hang ik op de kapstok. En jij? Niks. Oh. Ik zit gewoon op de bank. Gezellig. Wat vond jij van die huwelijkstherapeut? Belachelijk. Die man die beweert, die huwelijkstherapeut van jou, die beweert dat wij, ik en jij, dat wij niet goed kunnen ik bel je zo terug. Communiceren. Hallo? Ja, daar ben ik weer. Wat vroeg je nou daarnet? Ik vroeg jou wat jij vond van die huwelijkstherapeut. Juist. Zoals ik net al zei, ik vond het belachelijk, die man, die huwelijkstherapeut van jou, dat die man beweert dat wij niet goed kunnen dat wij gewoon niet goed praten met elkaar. Dat doen we ook niet. We communiceren voor geen meter. Hoe nee? Nee. Hoe nee? Nee. Nou, als jij dat vindt, dan ben je ook niet goed bij je hoofd, hè? Wij komen niet ook nog met elkaar. Wij praten nu toch met elkaar?
mag ik even lachen? Als jij dit communiceren vindt, dan weet jij gewoon niet wat communiceren is. Olie, ik weet niet wat communiceren is. Nou, laat ik u me vertellen. Hallo, Loes, kom maar binnen terug. Loes. Stom wijf, opgehangen. Ik bel het terug. We moeten dit uitpraten. Kan niet zo blijven. Gek van die buitenlandse nummers. Ik zit niet in. Toch mogelijk, ik heb het net alleen. Nee, ik ben toch op. Hallo? Ah, Loes. Ik roep er even. Roep er even? Hallo? Met wie? Met Loes. Ah, Loes, die moet ik hebben. Luister, met mij weer. Waar was je nou? Wat moet je? Ik wou alleen maar even zeggen dat het een belachelijk idee is dat jij denkt dat wij niet goed met elkaar praten. Dat doen we ook niet. Oh nee? Nee. Wij praten nu toch met elkaar, Loes? Als dit jouw mening van communiceren is en je blijft bij die mening, dan heb ik jou niets meer te zeggen. Oh nee? Hufter! Oh nee. Hufter! Hallo. Ja. Sorry, met mij weer. Ik had iets te veel pado's genomen. Excuus. Nou, wat wil je nou? Ik wou alleen maar even zeggen dat misschien, eventueel, ik zeg niet dat het zo is, maar het zou kunnen zijn. Op korte termijn gezien, ik bedoel, het slaat nergens op. Maar het zou kunnen, eventueel, dat even die dokter en jij, dat jullie misschien toch een beetje, niet helemaal, bijna niks, maar toch bijna nauwelijks zichtbaar, misschien gelijk hebben. Hmm. Dat wij niet goed met elkaar communiceren. Ook dat. Hé. Hey. Meen je dat echt? Wat je zegt? Ja, ik weet het. Het lucht op. Zeg, heb jij zin om misschien van de week of vandaag of straks of zometeen of wanneer je maar wil elkaar weer eens te zien, dat we elkaar weer eens ontmoeten, eventueel. Ergens heb je het zin om elkaar, dan we elkaar weer eens even tegenkomen. Oké. Okay. Yes? Waar spreken we af? Wat vind je van de slaapkamer? Weet je die nog te vinden? Enorme tomtom in mijn broek. Zak. Nou, dan zie ik je zo. Ja, zie je het zo. Ja. Sunset Boulevard! Sunset Boulevard! Oh, I love it! Oké, okay. Rustig blijven liggen dan. Hallo, schat. Ik vond het heerlijk. Wat vond jij? Met wie spreek ik? Ik zit altijd vol. Nou, mensen, dat was even mooi om een beetje de cultuur weer teruggebracht op de Nederlandse televisie. Dan gaan we nu lijkt bij het. Tijd voor de tube. Ja, daar komt hij al. Oh, Jan komt. Nee, Jan komt. Even met iets. Ho nou, ho nou.
Wanneer komt die rubriek van mij nou, mensen? Nou, die zit achter in het programma. Ja, oh, Joop, dat komt zo. Nou, even dat niet, is jammer, niet, dat is altijd gaat. Heel erg. We krijgen even een muzikaal. Een muzikaal, weet jij alles van? Even een muzikaal item, leek me leuk. Oh ja, wacht even. Ja, heb ik. Ja, je hebt erbij. Muzikaal, even. Wat heb je daar zo? Wat gaan we zien? Ik heb de nieuwe van Jules Deelder. Jules Deelder? Ja, ja. Wat, ik ken het niet. Is er een nieuwe plaat van Jules Deelder? Die komt nu. Ik zet hem even op. Nou, daar zit hem. Wat rustig nou. Doe nou eens kalm met die... Doe nou rustig met dat ding. Ja, ik heb hem. Ja, ik heb hem. Ik heb hem. Ja, goedenavond dames en heren. Mijn naam is Jules Deelder. Ik ga voor u gedicht voorlezen. Dat heet Zwart. Ja, Zwart heet het. Ja, Zwart. Zwart. Pik Zwart, reten Zwart. Zwart als roet, scheidbaar in de pannetje, scheidbaar in mond. Dank u wel. En ik heb er ook een muziekje op gemaakt. Kunnen we met z'n allen meezingen, ja? Ik zing het even voor, daar gaat ie. 1, 2, 3. Schijt maar in een pannetje, schijt maar in mijn hoed. Zo gaat ie beter, zo gaat ie goed. Even met z'n allen, ja? 1, 2, 3. En schijt maar in een pannetje, schijt maar in mijn hoed. Zo gaat ie beter, ja zo gaat ie goed. En nog een keer, schijt maar in een bolletje, lekker. Schijt maar in mijn hoed, komt ie. Zo gaat ie beter, ja zo gaat ie goed. Dan ga ik ophouden, ik heb een gedicht. Appelpunt. Voor mij ben jij een appelpunt, voor mij ben jij een drol. Ik eet ze geen van tweeën, want ik zit er gauw van vol. Ja, ik heb er nog één. Je gaat over wippen. Wippen. Wippen doe je samen met z'n twee. Want wippen in je eentje lijkt mij geen goed idee. Dank u wel. En schijt maar in een bolletje. En schijt maar in mijn hoed. Zo gaat ie beter, zeg het goed. Zo gaat ie goed, schijt maar in een pannetje. Schijt maar in een pannetje, schijt maar in mijn hoed. Schijt maar in mijn hoed, zo gaat ie beter. Zo gaat ie, en zo gaat ie goed. En zo gaat ie goed, lekker. Ophouden, ik heb nog een gedicht. Snijboon. Ja, snijboon, ja. Laatst sprak ik met een snijboon, die zat in zakkenas, omdat hij heel zijn leven al een rare snijboon was. Dat ja. En heb ik er nog, ja, maar ik heb er nog een, wacht even. Kip. Ja, kip. Een kip komt uit een eindje. Een kip komt uit. Hallo. Hallo, ik ben nog, hallo. Hallo, ik ga nog. Ik ben nog niet klaar met mijn gedicht. Hallo. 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 Even stoppen. Ik was helemaal nog niet klaar met mijn gedicht. Ik was nog niet klaar met mijn gedicht. Nee, natuurlijk niet. Ik heb nog een gedicht, luister. Rotterdam. Ja. Rotterdam. Rotterdam, grootste havenstad. Rotterdam. Rotterdam, Utrecht, Eindhoven, Maastricht. Trein gaat niet verder. Kennen jullie hem al? Oh, ja, dat kent ik. Ik heb zoveel geschreven. Ik heb zoveel gedichten geschreven. Ik weet het zelf niet eens meer. Ik heb bijvoorbeeld ook geschreven papieren hier. Dat is ook van mij. Papier, ik had hier papier daar. Toen belde die man van de Efteling op en zei, ja dat rijmt niet. Dan heb ik papier hier gemaakt. En tuut, dat is snel. Dat is ook van mij. Nou ja, tenminste is het niet van mij. Dat is van mijn vriendinnen, dat zijn mijn vriendinnen vroeger altijd. Weet je, tuut, dat is snel. Ja. Hola. Ik loop de stekker eruit. Maar moet je in? Die stekker, maar moet je hou iemand hier in? Wacht even. En schijt maar in een bolletje. Schijt maar in mijn hoofd. Zo gaat die beter, ja zo gaat die goed. Op goed! Nou ja, weet je wat je ook nog van mij is? Leven de koningin! Jules Deelder, dames en heren, wat een knaller, hè? Daar is toch geen hit voor, dat weet ik het niet meer, hè? Over muziek. Ik vond hem ook leuk, hoor, ja. Over muziek. Hoe is het met Frits Bom? Is die alweer binnen? Kijk daar, hoort, daar loopt nog steeds. Oh ja, daar auto loopt nog. Ja. Nou, dat moet ik nou. Ik had nog over muziek gesproken. Ja, muziek. Het zingt. Het heeft heel zware ballen. Al die grappen tussendoor, want het zingt aan zware ballen. Wat is dat dan weer? Gerard Bowling. Ja. Dan komen de mensen niet voor, dan zitten de mensen niet voor te kijken. Dat kost allemaal kijkcijfers. Dus mensen, we gaan gauw verder. Nou, ik ben benieuwd. Wat krijgen de wederopstanding, zeg maar, van de heer en mevrouw de Bok. Ja. Ja, de heer en mevrouw de Bok. Ja.
Ik ken dat nog wel, mensen, die twee oude mensen. Natuurlijk, over Joop, die twee oude mensen zijn nog helemaal goed. Ze zijn lang weg geweest. Ja, ik heb Peter en de Vries ingeschakeld. Peter en de Vries, spoorloos is geweest. Spoorloos. Oh, en hebben ze ze gevonden? Ja. Ach, dat vond ik toch altijd zo leuk, die meneer en mevrouw De Bok. Ik vond ze ook enig. Dan gaan we er nu gewoon naar kijken, mensen. Naar meneer en mevrouw De Bok. Attentie, daar komen ze aan. Oh, de tjoen. De tjoen van meneer en mevrouw De Bok. Ja, kijk, daar komen ze aan. Ja, ook eens. Ja, even kijken. Loop nou gelijk mee, waarom loop je nou niet mee? Omdat jij de deur dicht doet, hè? Goedemiddag, wij komen voor Korenslag. Dank u wel. Zit u helemaal goed? Fantastisch. Doet u mee of gaat u in het publiek zitten? Nou, we gaan meedoen, hè? Maar ja, dat is natuurlijk. Door de deur erheen en daar vindt u de studio. Oh, fijn, daar gaan we, ja. Groot, hè? Ruim is het hier, hè? Veel denk groter dan jezelf. Kijk, hè? Kijk even wie daar zit. Kijk eens. Oh. Ron Brandsteder. Is dat Ron Brandsteder? Natuurlijk is dat Ron. Je kent toch Ron Brandsteder wel? Natuurlijk, ken ik ze, ja. We gaan even naar hem toe. We hebben ook onze keer te ontmoeten, natuurlijk. Hè. Goedemiddag. Hallo. Goedemiddag, meneer Brandsteder. Goedemiddag. Ik ben Ron Brandsteder niet. Ik zou het ook niet willen toegeven als ik u was. Ik ben echt de Ron Brandsteder niet. Ik ben Henny Huisman. Wie? Henny Huisman. Leuk. Henny Huisman. Henny Huisman. Hoe kom jij nou toch bij Ron Brandsteder? Die dat is Henny Huisman. Ja. Sorry, excuus voor mijn vrouw. Ze zet de leesbril op. Geef. En wat komt u doen? Wij zijn het koor. Wij komen koor. Wij zijn Pep en het koor. Wij komen maar zingen. Wij zijn kandidaat. We hebben de wildkaart. Ja. De wildkaart hebben we. Maar wat doet u dan? Wat voor soort muziek zingt u dan? Nou, wij zijn het Rooms-Katholiek Gereformeerd Jongerenkoor. Peparia uit Wilnis. Jongerenkoor? Jongerenkoor, ja. Ja, dat komt zo. Wij bestaan al ruim 40 jaar. Dus ja. Je houdt het niet vol. We doen er veel aan, Pep. Die smeert zich elke morgen in, maar ja. Oké. Reddeloze zaken, reddeloze zaken. Maar goed, hoef ik u niet te zeggen. Maar waar is de rest van het koor dan? Welke rest van het koor? Nou, een koor bestaat toch uit heel veel mensen? Oh, ons koor? Ja. Nee, wij zijn compleet. Wij zijn het compleet. Dit is het eigenlijk. De rest van het koor, die zijn helaas, ja, dat is jammer genoeg. We zijn een keer met het hele koor naar de kerstmarkt geweest in Düsseldorf. Ja, met de kerstdagen. En dat is erg uit de hand gelopen. Er zijn er weinig voor teruggekomen. Oh, maar wat voor soort koor was dat dan? Dat was een klootzakkenkoor. Dat is netjes. Koosakkenkoor bedoelt u? Ja, oorspronkelijk was het koosakken, maar achteraf bleek dat het toch allemaal klootzakken waren. Dus toen heb ik het maar zo gehouden, want het is natuurlijk ook makkelijk opzoeken in het telefoonboek, niet waar? Wat gaat u doen? Wat wil u dan met z'n tweeën? Nou ja, natuurlijk. Wij treden overal op, dus we gunnen hier ook. Nee, dat kan dan helaas niet. Niet? Nee. Korenslag, allemaal koren, 40, 50, 20 en dan 2. Enorme teleurstelling. Ja. Erge teleurstelling. Jammer dat we dit zo. Dat zo moeten. Ja, dat vind ik wel een beetje veel. Zo van u moeten horen. U kan er ook niks aan doen. Nee, dat is wel een zieke. Wat zegt u? We hadden een zieke in het Korsakkenkoor. Wie is de ziek? Iemand in het Korsakkenkoor. Die zou u kunnen vervangen, natuurlijk, misschien. Oh, ja, maar daar heb ik natuurlijk niet veel. Ik ga niet een zieke vervangen, want het ligt er, waar woont hij? Nee, dat is daar nou iets wat hebt hij? Nee, hij schiet rustig onder de wol, maar dat is gewoon dat u in plaats van hem. Dus dat u dat ik dacht dat ik een zieke moest gaan vervangen. Nee, u bedoelt dat ik. Dat ik in het koor. Nee, hartelijk welkom bij de grote finale van Korenslag. Vanavond gaat het om 3 koren. En u thuis kunt vanavond dus beslissen wat het allerbeste koor van Nederland gaat worden. We hebben er 3 staan. Maar en ze gaan allemaal natuurlijk op. Mag ik even onderbreken? Wij hebben nogal haast. Zouden wij eerst even snel kunnen, want we hebben nog finale. We hebben nog meer optredens natuurlijk. We zijn zo gevraagd doordat iedereen heeft ons gezien op de televisie. Een beetje raar, want iedereen heeft zijn kans. Ja, maar wij gaan ze niet tijd. De taxi staat te wachten, dus met de draaien omhoog. Nou, gaat u dan maar. Wij doen even het Kozakkenkoor. Nou goed, dames en heren. Het Kalinka-koor uit de Klinkerstraat. Oké, dames en heren, omdat de taxi al klaar staat en dat ze weinig tijd hebben. We zijn er klaar voor. Beginnen we dus, we moeten toch aankondigen. Beginnen we met dat Kozakkenkoor uit de Klinkerstraat. Ja. Thank you.
hè? Ja. Weer terug op televisie. Nou, ik vond het heel erg leuk. Heel erg leuk. Heel en ik vind ook, Bip. Ja, lijkt een beetje op je. Ja, vind je dat? Nou, hoezo? Stinkt ze ook zo uit de bek dan? Ja. Oh, mijn jong. Ja, oh, mijn mensen, hoe is het met die bom? Is die al boven? Is er contact met Maarsbergen? Ja, is er contact boven? Oh, dan gelukkig. Dan kunnen we gaan overschakelen naar Maarsbergen voor het Van de Stuntman. Ja! Ik ben één voor Van de Stuntman. Het is hele hoogte, dames en heren, maar ik ben er dan toch. En wel bij Twan de Stuntman. Hallo. Fijn dat je er bent, Frits. Fijn, dat is een hele hoogte. Ging het? Gaat het een beetje? Nou, gaat weer een beetje. Ja, het is een hele hoogte, maar een prachtig uitzicht. Dat vind ik goed veel. Wat gaan we doen? Nou ja, Frits, je ziet het wel. We staan hier op de Watertoren in Maarsbergen. Het was het plan om deze keer een ode te brengen aan een van de beroemdste Nederlanders die wij ooit gehad hebben. Aan Jan van Schaffelaar. Heb je nog extra dingen in je bagage dat je denkt om het aantrekkelijker te maken, om de stunt nog spectaculairder te maken? Natuurlijk, natuurlijk. Het gaat niet door. Het gaat niet door? Het gaat helaas niet door. Je voelt het zelf ook. Wind. Voel je de wind? Ja. Ik krijg geen toestemming van Schiphol om te springen. Het is te veel wind, te gevaarlijk. We hebben vanmiddag ook uitgeprobeerd. We hebben een grote zandzak naar beneden gegooid, gespat en in één keer uiting tegen de toren aan. Is dat is te gevaarlijk. Niet leuk om naar te kijken. Voor de kijkers thuis ook niet natuurlijk. Dat is echt vervelend. Dat ziet er niet prettig uit. Dus, helaas, dat gaat niet door. Het is jammer voor iedereen. We hadden erop gerekend. Ik zelf ook natuurlijk. Het is voor de camera's vervelend. Voor de mensen, de productie. Ja, dames en heren, dat is ook inderdaad heel vervelend. Ja, het gaat niet door. Vervelend. Het is vervelend voor de camera en de sponsoren. En voor al degenen die hard aan hebben meegewerkt. Ja. Het is een bittere teleurstelling, maar we moeten begrijpen. Ik nou in een echo-put te lullen, dat heb ik nog net allemaal verteld, Frits. Ja, dat weten ze toch, dat heb ik net gezegd. Het gaat niet door vanwege de sponsoren, de camera en iedereen is er. Heel teleurstellend, heel teleurstellend. Het betekent in ieder geval dat we dan nu het beste kunnen afsluiten. Nou, in de verwachting dat we volgende week mogelijk of hetzelfde nummer of een beter stunt kunnen uitvoeren. In ieder geval, dat was het tot vandaag. Ja, wat is hartelijk dank voor uw aandacht. Ja, maar wat is er nou een stuntman? Het gaat niet door. Dat kan wel improviseren. Ja, maar het gaat niet door. Maar belachelijk, hè? Dan gaat het allemaal niet door. Wat jammer is dat, zeg. Wordt een uur op te wachten, dan gaat het niet door. Het gaat niet door. Nee, het gaat niet door. We gaan beneden, dan zien we elkaar beneden weer. Ach, wat gebeurt er? Hallo, Tom, wat is er gebeurd? Waarom lig je hier? Het was moe, ik ging even liggen, nou goed. Oh, ben je toch gesprongen, misschien dat je aan het vijf niet van... Ik weet het niet, ik lig hier ook net. Ik heb pijn. Natuurlijk heb ik pijn, ik ga dood. Ik heb nog een minuut te leven. Bel een ambulance. Ja, nee, goed, die ambulance komt eraan. We hebben al voor de zorg dat zo snel gaat. Komt, ik hoor hem aan. Ja. Wat je ervan kunt zeggen in elk geval is dat hij in ieder geval wordt meegenomen. Ja, laten wordt we hopen dat het allemaal goed gaat. Ja, tot zover een verslag van Frits Bom. Vakantieman! Gezellige! Terug naar de studio. Ik vond het heel leuk. Ik durfde niet te kijken. Op, zeg. Ik vond het wel goed, hoor. Ik vond het wel goed. Het ging toch helemaal niet goed. Het ging toch niks goed. Wat was er nou goed? Frits Bom. Mensen, we gaan afsluiten. Is het tijd voor mijn problemenrubriek, mensen? Dan gaan we gewoon... Nee, wacht even. Dat is geen fruit. Wacht nou even. Ik hoor hem al. De 30 seconden. Oh, weet je. Ja, dames en heren, hier is Ben met een naam. Het is weer de hoogste tijd geworden voor een nieuwe aflevering van de 30 seconden van meneer De Groot. Hier is hij. Hallo, Fins. Hier is meneer De Groot. En uit gaan alle toestellen in het land. Denk je? Ja, je denkt dat hier niet iemand thuis zegt, zet hem eens harder, dan hebben die om.
Nou, ik mag hem anders heel graag horen, die meneer de Groot. Anders ik wel. Ik vind hem heel erg leuk. Ik schrijf alles op. Ik vind het 30 seconden. Ik vind het een hoogtepunt van het programma. Ik schrijf alles op. Ik neem het ook altijd op. Oh ja? Ja, op ik load het down. Je load het down? Ik load het down, ja, zeker. Hoe doe je dat dan? Ik heb een harde schijf. Heb jij een harde schijf? Ja, zeker. Wat voor harde schijf heb jij dan? Een keiharde. Oh. Heb jij geen harde schijf? Nee, ik heb een droogtrommel. Oh. Nou, zijn we dan klaar zijn met die flauwekul? Dan kunnen we verder met die 30 seconden. Hoe eerder het afgelopen is, hoe beter. Als we nog kijkers hebben. Ja, hallo Vince. Hier is meneer de Groot. Ja, nou. Ja, maar luister nou eens even voor elkaar. Die 30 seconden bij die rubriek van mij, die komt dus niet. Nee, die komt dus niet. Die komt misschien volgende keer, want we hebben nog geen problemen binnen. Jammer. Daar ben ik lekker mee. Dus ik ben een beetje van Jan met de korte achterlul hier naartoe gekomen. Ja, oh, maar Jan, dat hoeft dan toch allemaal niet zo. Wat maakt het nou uit? Dat heb je nou wel. Hallo Vince, hier is meneer de Groot. Ik ga er vandoor. Goedemiddag. Goed. Nou al? Ja, het gaat zo snel. Dat ik voor mekaar zo. Ik hoop dat u genoten heeft. Ik kan me niet voorstellen. Maar we zijn er hoe dan ook volgende week weer. Mocht u nog even willen schrijven, dat kan altijd. U kan altijd schrijven naar, als u problemen heeft. Altijd naar de Gleuf van Ome Joop. Apenstaartje. Torst.nl. Gleuf van Ome Joop. Dan krijgt u alle problemen van Ome Joop. Hij is al weg. Verder kunt u dik voor elkaar. Torst natuurlijk. Daar hebben alle sites staan open. De hele week zijn we nog te zien bij de Torst.nl. Ik zou zeggen, graag tot volgende week. Tot volgende week. Goedemiddag.